Hallo, Wat moet dat Salis? man. Ek weet nie, hy is net vanoggend hier uit. Oké, wacht. Ik heb hem gewoon phone. Zijn naam is Boeta Salis. Boeta Salis, ha? Oh, moet dat Salis? Waar zijn? Ah, Boeta Rico. Nee, ik is hier bij Brassen van mij. Zij is hier niet Elsie's, man. Kijk hier. Ik wil jou net remind. Moet je vergeten om Carmen zijn Mother's Day present te kopen. Wat? En je wacht, Boeta Rico. Ik ga die van een present kopen. Zij is mossie mijn mani. Wat? Hoe zei je? Hou gewoon. Ik ga gewoon deze phone op speaker zetten voor jou om te horen. Zeg alweer wat je gezegd hebt. Ik ga die van een present kopen. Zij is mossie mijn mani. Wat het hy gesê? Gee hy fucking phone nie. Dis alles. Ek het gehoor wat sê sy vir Puerto Rico. Jou gamos. Ek wag sy moet hy so kom vanaand. Ek wag vir hom.